Deze week in Nieuwsronde, suppen in Vinkeveen, bouwen aan een echte rommage, voor het nechtenvecht nu met Fairtrade-keur, Atlantis kampioen en foto's met het thema architectuur. Stand-up paddling, kortweg suppen. Het is de snelst groeiende watersport van het moment. Meriel van Vliet raakt niet uitgekeken over het uitzicht over de stille plassen. De mooiste subplek in de Ronde Venen vind ik de tweede plas van de Vinkeveense plassen. Als het dan 's avonds windstil is en je hebt die Weidse plas voor je en verder niks anders op het water. Geweldig, de rust, het besef dat er meters water onder je is, waar ook allemaal vissen in leven en planten in zijn. En alleen jij in het water, helemaal één met de natuur. Ik krijg steeds meer mensen die heel geïnteresseerd zijn in het suppen. Heel veel beginners. En ik denk dat dat komt omdat je maar heel weinig nodig hebt voor het suppen. Een oude surfplank zou al voldoende zijn. Maar een surfplank huren is ook zo gedaan. Je hebt alleen maar je zwemkleding nodig en je hoeft geen bijzondere eigenschappen te hebben om het te kunnen. Iedereen kan het. Het wordt al een aantal jaren in de grachten gedaan in de steden, dus mensen hebben het al wel gezien. En nu durven ook heel veel mensen het zelf aan om te gaan doen. Suppen is echt een total workout. Je bent met je hele lijf bezig om je balans te bewaren. Je gebruikt spieren die je in het dagelijks leven niet veel gebruikt, of ook bij andere sporten niet veel gebruikt. Ook je armspieren zet je flink in bij het paddelen. En je beenspieren als je door je knieën heen gaat. Als ik mensen vertel dat we yoga gaan doen op de sub, zijn ze eerst heel huiverig. Ten eerste is het suppen al vaak nieuw voor ze en een beetje spannend. En dan is yoga ook nog eens zoiets ontzettend lichamelijks en persoonlijks. En ze zijn heel verbaasd dat met een hele simpele yoga-houding dat je al heel veel bereikt. Omdat je lijf al bezig is om de evenwicht te bewaren. Heel veel spieren zijn al gespannen en dan is een kleine yoga-oefening geeft al veel effect. Je staat dus op een board te paddelen en meer heb je niet nodig. Je board, je paddel en je staat erop. Vorig jaar schitterde nog de echte Herbie op de brillen en ovale dag. Deze keer, op 27 mei, weer een heel bijzondere Volkswagen variant, de Rommage. We gaan dit jaar voor de coachbeeld. En coachbeeld wil zeggen gebouwd op chassis van een Volkswagen. En er zijn dus diverse auto's gemaakt in de jaren 50, 60 op Volkswagen basis. Dit is een Rommage Bisco, coupé. En er zijn er in totaal, Bisco's zijn er gemaakt 150 tot 165, dat is niet echt bekend. En waarvan de coupés het zeldzaam zijn, er zijn er nog maar 6 van over op de hele wereld. En een vriend van mij kocht deze in Finland. En die belde mij op, hij zegt, er is een auto onderweg naar jou, en bouw hem eventjes af. Toen zeg ik, ja, wat is dat dan? Ja, hij zegt, ik heb een Rommage gekocht. Hij was al gespoten in de jaren 70. Maar de eigenaar had geen zin meer om hem af te bouwen en wij moesten hem afbouwen. Dus hij werd geleverd in een vrachtwagen voor met onderdelen en ja, zoek het maar uit. Dus mijn zoon en ik zijn een maand of twee bezig geweest om de dingen in elkaar te krijgen. De bodemplaten en de techniek is eigenlijk standaard kever. En je kunt dus als optie krijgen een Porsche motor erin of Porsche schijfremmen of Porsche trommelremmen wat je wou. Je kunt hem helemaal aankleden naar je eigen idee doen. Het is een 1200 met een Judson compressor erop. Dus dat houdt in, een Judson compressor houdt in dat je 50% meer vermogen hebt. Dus hij is standaard 30 pk uitgeleverd. Dus je moet er zo'n beetje 15 pk bij rekenen. Dus je kunt er 45 pk en dat merk je wel beduidend met zo'n auto.
En hij is dus gebouwd door twee bouwers. De ene is op de linkerkant te bouwen en de andere de rechterkant. En vandaar dat het ook links en rechts verschillend is. Ja, je ziet het niet, maar ik heb bijvoorbeeld een deurpaneel gemaakt voor de linkerkant. Ik denk, nou maak ik een dubbel, ook even de rechterkant. Ja, die past er dus niet. Want de raamslinger zat op een heel andere plek. Dat zie je optisch, zie je dat niet, maar het is wel heel vreemd. En voor de rest, ja, er is weinig bekend ook over de historie van de auto. Ik heb wel een paar fotootjes kunnen vinden en het eerste kenteken erop kunnen zoeken. Dat heb ik wel gevonden. Dat is ook wel gaaf dat het eerste kenteken erop zit. Van Malmö, van Zweden. Nou, Romans, dat is eigenlijk de fabriek en Bisco is eigenlijk de ontwerper van de auto. Ik weet wel dat het een auto was voor een beetje de high class. Dus filmsterren en zo, die kochten deze auto's. En die was klaar en die stond dan op de eerste beurs in Duitsland. Want dan hadden ze nog geen prijskaartje aangehangen. En toen kwam er dus een filmster en die zegt, ik wil die auto kopen van je. Maar ja, wat kost die? En toen zijn ze gauw rondwezen kijken daar. En toen hebben ze de prijs genomen van een Porsche Speedster. En vandaar dat die 8000 zoveel mark kostte de auto. Ja, wereldwijd zijn er nog 19 cabrioletjes over en 6 coupés. Dus ja, dat is niet veel. Ja, het is waanzinnig als je ermee rijdt, het is een waanzinnige ervaring. We hebben er even stiekem mee gereden hier op het erf of op de weg dan, maar het is een hele ervaring. Ook omdat je weet, je rijdt in een auto waar eigenlijk nooit iemand in rijdt of kan rijden, hè? Want dat kunnen wij toch niet betalen. Nou, we hebben sowieso, ik denk een 15-tal coachbeeldauto's. En dat is niet alleen Romits. We hebben ook Denzel, Wendler. We hebben 4 Ensmannen kunnen scoren. En Ensman is ook een coachbuildauto op basis van een Volkswagen. Super zeldzame auto's waar er misschien nog maar één van op de hele wereld is. Er zijn inmiddels 2000 Fairtrade labels uitgereikt, maar voor het Nechtevecht had de eer om als eerste Ford dit predicaat te mogen krijgen. Goed mensen, van harte welkom op de World Fairtrade Dag 2018. We hebben een bijzondere dag vandaag, want wij gaan vandaag een titel uitreiken aan de eerste titel aan een Ford in de wereld. Het wordt de eerste in de wereld, de eerste Fairtrade Ford in de wereld. En wat moet je daar nou bij voorstellen? Nou, u heeft het misschien al gezien in binnen. Er wordt Fairtrade koffie en thee geschonken, er zijn Fairtrade koekjes, et cetera. Nou, dat is natuurlijk al een goed uitgangspunt voor een organisatie. Maar om zo'n titel te krijgen moet je net wat meer doen. Ik vind het altijd leuk om zo af en toe ook zo'n titel uit te reiken. Een paar weken terug nog in Midden-Drenthe bijvoorbeeld. En ik kom niet alleen vanwege de eerste, want ik tweede, derde, vierde Ford zou ik ook allemaal prachtig vinden. Dat hele idee van Fairtrade gemeente, dat is eigenlijk ontstaan in Engeland, 15 jaar geleden ongeveer, waar iemand in een klein dorpje dacht van, ik heb eigenlijk heel veel Fairtrade producten en dat zouden veel meer mensen moeten doen. En weet je wat, we maken van onze dorp roepen uit tot Fairtrade Town. En er waren nog helemaal geen criteria voor. Het was eigenlijk een zelfbenoemde titel, zou je kunnen zeggen. En dat heeft zich daarna wel verder ontwikkeld. En er zijn wereldwijd dus ongeveer meer dan 2000 Fairtrade gemeentes. Waar doen we dat allemaal voor? Eigenlijk om op die manier boeren en producenten in ontwikkelingslanden een betere toekomst te geven. Ik heb hier het bord. Dat is dus ook het eerste bord dat we speciaal moeten laten maken. Want we hebben borden. Fairtrade school, we hebben borden, Fairtrade kerken, daar zijn er best wel een heleboel van. Fairtrade club hebben we dus tegenwoordig ook. Maar dit is het eerste bord. Fairtrade Ford, en dat wil ik graag over. Ja, dank je. Oké. Nou, heel gaaf. Ik ga hem gelijk even hieronder plaatsen. Dat komt hij misschien niet, ik moet even kijken voor de juiste plek. Ik denk dat het wel mooi is om het even zo neer te zetten. En het is ook zeker de ambitie om binnen Stichting Linie Breed Ondernemen, daar zijn alle forten onder georganiseerd, om daar nog meer, zeg maar, hierop aan te sturen en nog meer producten
met een eerlijke prijs in de horeca aan te bieden. Dus dank jullie wel. En dank ook Frank. En dank ook Stu. Dan zijn jullie allemaal af. In de korfbalcompetitie troffen Atlantis uit Meidrecht en de Vinken uit Vinkeveen elkaar in de strijd om het kampioenschap. Na een boeiend duel mocht Atlantis uiteindelijk de champagne opentrekken.
Thank you.